Leuk dat je kijkt. Nieuwe Gamers at Gear. Elke dinsdag. Ik krijg het niet eens uit mijn mail. We gaan de ambitie hebben om weer elke dinsdag de laatste Tech Gadgets en Gear te bespreken. Dat deden we altijd al, maar ja, verhuizing. Verhuizing, ja. Goed gezegd. We gaan het hebben over de Rocket Vulcan 120 IMO, de nieuwe Rocket Vulcan. Ik vind Rocket altijd vette dingen hebben. Ze zijn altijd wel heel gamer-y. Ja. Soms iets te. Ja. Maar het is toch altijd vet. Nee, maar dat is het ding. Dat is letterlijk wat ik altijd met Rocket het idee heb. Zij weten heel goed wat de gamer wil. Zeg maar, ze leveren altijd wat de gamer wil. En ze spelen een beetje met die gamer aesthetic. Soms pushen ze de boundaries een beetje. Maar toch nooit heel tacky of zo. Nee. Het is een smaakkwestie. Sommige mensen vinden het Rocket een beetje lelijk, alsof je uit de jaren 90 stapt en toen een gaming ding kocht. En dat heeft Rocket heeft het gewoon in plaats van. Ze hebben het embraced. Ja, zij hebben echt zoiets van: we pakken de gamer aesthetic. We gaan er niet te ver mee, maar we proberen wel een beetje coole vormen en tinten en materialen te gebruiken. En deze Vulcan is een keyboard. Je ziet het in de knuisjes van Tom. En hij is raar, want hij heeft hele platte knopjes. Ja, kun je me wat over vertellen? Ja, dit is Rocket's eigen Titan Switch. Dus hij een eigen schakelaar gemaakt. Het is een mechanisch toetsenbord. In dit geval, deze kost een kleine €170 ongeveer, richtprijs. Is wat duurder, maar is dus ook wel echt hun premium toetsenbord met hun premium zelfgemaakte switches. Dus dat is dan de Titan Switch en die heb je in twee varianten. Dat is een lineaire en een tactile. Dus eentje met een gevoeltje erin, met een bump. Een klikje ook dan? Ja, nou geen klikje, maar wel bump. De voelbare bump. Ja. Die twee heb je. Wij hebben hier de tactile variant. Maar dat is dus wel de reden waarom het dus ook wat unieker is. Want inderdaad, de Switch ziet er heel dun en klein uit. Maar het is wel het volledige. Ja, het zijn gewoon echt losse kleine plank. Ja, ook de toetsen zelf, de keycaps ook zijn custom made voor deze switches. Je zou er wel mee kunnen experimenteren dat je cherry dingen erop duwt, maar het is dus de form factor is waar je voor betaalt. Dus het is wat dunner, maar wel heel robuust en stabiel. Ja, want het ziet echt uit als gewoon een metalen plank met letters. Ja, het zit ook weinig bend in, weet je wel. Het is niet zo'n toetsenbord zoals uit de jaren 90, zo'n rubberen dome waarvan je denkt van, nou, als die een keer te lang in de zon ligt, dan staat die krom. Nee, dat is het ding met Rocket, weet je. Duitse degelijkheid. Klinkt heel cliché. Duitse Grundlichkeit. Het is wel altijd stevig spul. Dat doen ze goed. Ja. Ja. Jawohl. Jawohl. Zeker ja. Ja. Dat zit je toch, man. Goed. Hoe gamet het? Goed. Hoe gamet het? Het gamet lekker. Dit is gewoon een toetsenbord ook gemaakt voor de gamer. Je hebt verschillende profielen. Rocket heeft gewoon prima software. Je kunt natuurlijk in verschillende profielen kun je heel snel op switchen. En ze hebben ook allerlei van die dingen dat ze macro's in kan stellen. Dat als je Rocket muis, de speciale knop indrukt, dat dit dan een heel macro layout krijgt en dergelijke. En natuurlijk alle kleuren van de regenboog. Ja, en dat is leuk. RGB. De IMO-lijn is eigenlijk wat Chroma voor Razer is. Dus dat wil zeggen, dat is hun verlichtingsmodule. En wat ze daarmee dan doen, wat ze dan leuk vinden, is artificial intelligence. Dus de verlichting leert van hoe je het toetsenbord gebruikt. Ah, wil toch niet, man? Ja, maar wat leert mij dat dan? Als ik mijn huis binnenkom, gaat hij aan, want dan weet hij, hij is nu 8 uur, komt nu thuis. Nee, IMO, het is een beetje te tweaken, het is een beetje apart wat het doet, maar basically, als jij heel veel op de WASD leunt, gaan die misschien verkleuren of gaan die op een andere manier pulseren, krijg je daar een soort heatmap op. Het is allemaal een beetje pretentieus, het is maar de vraag of je het wil, maar dat is Rocket's eigen verlichting dingetje wat ze nu een beetje pushen. Ik vind het echt heel erg stom, Tom. Het is stom, maar het is ergens ook wel weer grappig dat als je het toetsenbord aanzet en het is groen en blauwig en zo en je bent een tijdje aan het gamen, dat je dan ziet dat, weet je wel, de area rondom je hand is dan paars opgericht. Of zo. Ik zie ook een andere kleur bij de POR en HUB. Heel gek. Ja. Weet je, het is heel gek. Die helemaal pulseren. Ja, het leert. Op een bepaald moment op de dag begint dat te knipperen. Je kunt gewoon niet meer met je ouders, kun je gewoon... Ja. Oh my god. Ik weet niet wat hier het praktisch nut van is, maar het is Rocket's dingetje. Ja. Dus, wat ik wel vet vind, ik haal het van analoge volumeknopjes, die zit erop. Ja, zit er een leuk potmetertje op. En sowieso wat aparte media controls muten, het volume en de effecten aan passen van eventueel het toetsenbord. Dus je hebt helaas geen stop, start, play, al dat soort dingetjes. Ja. Wired hij nog USB door? Nee, dat doet hij voor de verandering dus niet. Dat is eigenlijk best wel bare bones. Maar ja, dat is ook wel, je ziet dat het is een strak toetsenbord. De form factor is echt relatief dun, maar dan wel stevig. Dus daar hebben ze gewoon geen ruimte voor gevonden. Wat naar mijn idee, ja goed. Er zijn andere grote, robuuste, mechanische toetsenborden van Rocket die het wel doen. Die zijn nog steeds heel stevig, kun je ook gebruiken. Die hebben alleen dan niet die Switch, dus misschien gaat Rocket wel meer met die Switch doen. Ik vind het qua uiterlijk een supermooie keyboard. Ja. En ik denk dat bijna iedereen het daarmee eens moet zijn.
Ja, trouwens, dat smaak. Misschien hebben we niet. Ja, vind je het waard? €170? Het is een overweging die je moet maken, maar het is wel duidelijk. Ik bedoel, als je dit ziet en je hebt zoiets van ja, tof, dan is het al heel snel de prijs waard. Want het is, je weet gewoon... twee van die schroeven in, dat vind ik zo vet. Ja, dus het, schroeven het erin voelt ziet. Robuust, het is ja. Robuust. Overigens, je krijgt er een polsteun bij natuurlijk, dat is ook wel weer zo'n dingetje. Als je op zoek bent naar een premium mechanisch toetsenbord wat lang meegaat, Rockat heeft er eentje, de Switch is heel erg fraai gemaakt. Dus ja, het zou een goede keuze kunnen zijn. Krijgt het de Tom degelijk beestje approval? Ik denk dat bijna alles van Rockat gaat wel in de degelijk beestje categorie. Gewoon een Duitse degelijk beestje. Dankjewel. Tom, als je nog meer wil weten over dit keyboard, kun je natuurlijk het artikel bekijken op gamerset.nl, hoop ik. Ja. En natuurlijk leuk dat je kijkt. Gamerset, volg ons overal, alle sociale media. En elke dinsdag op gamerset.nl doen we Gamerset Gear. We spreken de laatste tech gadgets in gear. Tom gaat lekker verder met zijn keyboardje spelen. En ik ga dit videootje editen. Tot de volgende.